Dames en heren, kampioenschap oude hengsten binnenkomen. Zodanig Johannes 484, Marcus 491, Nane 492, Jurre 495, Mathies 504, Tide 501 en Auwert 514. Wat een gezelschap. Ze komen eraan. Kampioenskeuring oudere hengsten. Daar staan ze dan. De crème de la crème. Het beste van het beste. Dames en heren, ik doe altijd nog één keer een voorstelronde. En aan de hand van het publiek kan de jury ook bepalen welke hengst meest populair is. Dus laat u horen als ik de namen van de hengsten nog één keer noem. Als eerste in deze kampioenskeuring Johannes 484. Hier is Marcus 491. Hier is Nane 492. Jurre 495. Tide 501. Mathies 504. Auwert 514. Ga in stap. Een lichte voorkeur kunnen we speuren van u. Maar ja, we gaan het zien. Als je in deze groep terecht bent gekomen, dames en heren, dan kan de dag de keuring van het KNVS niet meer stuk. Dan behoor je tot de absolute top. En ik zeg het altijd, wie hier kampioen wordt, wordt niet de kampioen in Nederland, niet in Europa, maar wordt hier de wereldkampioen. En zo is het. Ja mensen, de hengsten aan de baan verlaten. We gaan zich zo dadelijk één voor één presenteren.
Ager staat al op zijn post. De lieveling van Ager komt eraan. Meervoudig kampioen. Rustig in stap. En wat staat hij er weer perfect voor. Ladies and gentlemen, championship represent you. Johannes 484. Vond u het mooi, mensen? Binnenkomst van Marcus 491. Een geweldig enthousiasme al zo even bij de eerste hengst in dit kampioenschap 2026. Daar nog maar net begonnen. En nu de presentatie van de tweede hengst. Marcus 491. Klaar om er weer in te klimmen. Kijk naar die souplesse. Kijk naar dat behang. Top. Ook de volgende hengst kreeg veel applaus bij het voorstellen. Ken hem allemaal. Zagen hem in het hengstenbal donderdag. Hier is Nane 492. Kan niet wachten om zich te laten zien. Nane 492.
Wat denken we, mensen? Jury hoort dat wel. En nu, et maintenant, madame et monsieur, maar de dames en heren, ladies and gentlemen, vijfvoudig kampioen Jurre 495. Dansen door de baan, nu al Jurre 495. De jury gaat het super moeilijk hebben. De ene hengst nog beter dan de ander. Wat een kwaliteit. Binnenkomt Tide 501. Wat een front, wat een behang, wat een losserheid. Tide 501. Prachtige presentatie van Tide. Binnenkomst van de volgende hengst in de kampioenskeuring, Matisse 504. Zeven superieure hengsten. Nogmaals, kampioenskeuring met Matisse 504.
Wat een strijd. Laatste in dit kampioenschap. De binnenkomst van Auwert 5-1-4. Laatste in deze groep, Auwert 5-1-4. Ja, dat waren ze, dames en heren. Hengsten keren terug, alle 7. Ja, mensen, daar is die vervelende uitgang weer. We gaan zo dadelijk halt houden en we gaan afscheid nemen van een aantal hengsten. Agen die denkt alweer dat hij weet hoe het in elkaar zit, maar weet er niks van. Opgesteld Johannes 484. De oortjes naar voren. Het behang, fantastisch. Wat heeft Johannes weer een geweldige indruk gemaakt. Maar ja, ze kunnen niet allemaal door.
Als u nou jury was, zou u dan Johannes nog binnen laten blijven? Maar ik kan u vertellen, u bent geen jury. Maar de jury geeft u gelijk. Want Johannes blijft binnen! Marcus 491. Het zijn de oude hengsten, maar doet nog altijd superieur eraan. Want staat hij er in topconditie bij. Glans erop. Maar kijk mij veel te veel naar die uitgang. Dames en heren, helaas, het doek gaat vallen voor Marcus 491 met een geweldig applaus. Oh, die volgende hengst die wil er al achteraan. Zal dat niet gebeuren? Want waar kijken we naar? Een van de fenomenen van het KFPS. Moeten we nog zeggen of deze hengst zo'n geweldige carrière nog altijd bloedmooi Nane 492. Gaat de doek vallen? Blijft hij binnen? Blijft hij binnen? Hij blijft binnen! Als hij nou voor de 6e keer kampioen wordt, zo voor het eerst in de geschiedenis dat nummer moeten wijzigen, mensen. Nu is het nog 495, maar dat wordt dan natuurlijk 496. Maar ja, dat is makkelijk gezegd. Heeft hij wel voldoende indruk gemaakt op de jury? En heeft hij wel voldoende indruk gemaakt op u? Zou dat toch zo zijn, dames en heren, dat hij nog mee kan doen voor eventueel de 6e titel? Jurre 495 blijft binnen. Gelijk een standbeeld. Kijk nou eens naar die manen. Wat hebben de mensen, de hengsten, er perfect voor staan. Bloedmooi. Tide 501 maakte indruk. Hij is zijn eerste optreden. Heeft zich zo even goed laten zien. Behoort tot de top van de KFPS hengsten. Op dit moment gaan we afscheid nemen van Tide 501 met een geweldig applaus. Oortjes erop. Je ziet wat bekenden op de tribune, denk ik. Ook prachtig behang. Ook een hengst met naam en faam. Maar ook voor hengsten met naam en faam zou eventueel de eindstreep behaald zijn. Dit is Mathies 504. Nou, het publiek weet het wel, de jury weet het ook, Mathies blijft binnen. Tot slot, Auwert 514. Mooi om ze zo te zien staan, hè. Prachtige beelden ook van de Omroep Friesland. Gaat de hele wereld over. Meer dan 100.000 kijkers zitten te kijken naar Auwert 514. Die het ver heeft geschopt vandaag. Maar eens moet de finish daar zijn. We gaan afscheid nemen van Auwert 514. We gaan in stap en we gaan opstellen zo dadelijk. We gaan bepalen wie de reservekampioen en de kampioen gaat worden van het nieuwe jaar 2026 bij de oude hengsten. In de strijd nog Johannes 484, Nane 492, Jurre 495 en Mathies 504. Wat een toppers. Gaan opstellen op de denkbeeldige AC-lijn.
Straks van de reservekampioen en de kampioen graag de Fokkers-eigenaren in de piste voor de huldering. Mensen, wat wordt dit spannend, wat loopt de spanning op. Jury is aan het overleggen, we zijn er bijna uit. Het moment is daar dat Sabine Zwaga, mede namens de collega's, bekend gaat maken. Allereerst de reservekampioen, dan de kampioen. Sabine, hou ons niet langer in spanning. Spanning is op te snijden. Ja, ook bij ons, Bert, want de verschillen waren echt heel gering. En we hebben hier vier hele beste oudere hengsten staan die zich bewezen hebben in de fokkerij. En aan ons de taak om daar een reservekampioen en kampioen uit te kiezen. En u als publiek bent ook enthousiast over deze hengsten. Op deze leeftijd kijken we naar een stukje duurzaamheid, we kijken naar een stukje exterieur. En natuurlijk is de beweging heel erg van belang. En ja, de kampioenskeuring die heeft opgeleverd dat als reservekampioen we een hengst maken die heel veel jeugd uitstraalt, die veel duurzaamheid uitstraalt en die correct stapt en correct draaft. Johannes 484! Reservekampioen Johannes 484. Maar nu, who's gonna be the champion? Ja, een kampioen die onderscheidde zich van de reservekampioen door zijn losgelatenheid. We willen de stap graag verbeteren in de fokkerij. Dit is een hengst die heel losgelaten stapt. In draf nog even een extra voorbeen en extra tak laat zien. Kampioen oudere hengsten 2026. Nane 492. Champion of the Stallions today. Nane 492. Bedankt aan Jurre, dank aan Mathies. We gaan de Fokkers-eigenaren erbij halen. Wat een ontknoping. Gefokt bij T. Jongsma Bornbergen. En in bezit van Germ Arsen Bauma in Aldeborn. De zoon van Wiemer 461, maal Brandes 345. Dames en heren, kampioen, Nane 492. In de Hall of Fame. Mooi. Fokkers-eigenaren, kom erbij. Ook natuurlijk van Janus. Tom Wortel, onze voorzitter, dames en heren. Met Merle Slagers van Jong KFPS. Feliciteren hier. Familie Okkema komt erbij. Een prachtige reservekampioen. In Johannes 484, gefokt bij de heer Bakker in Detrum. Winnie Okkema en Winnie Boot, de eigenaren. Dit zijn hele mooie ogenblikken. Familie Bauma in de baan. De Fokkers erbij. Hulde van onze voorzitter Ton Wortel en Merle Slagers. Wat was dit al een kampioenschap. Ga allemaal even bij elkaar staan, wie bij elkaar hoort. Hulde van de juryleden. Sabine Zwaga, Jan Hellings, Manuel Gasseling. Dan hebben ze spannend weten te maken. En dit is de top of the bill. En
de kampioen en de reservekampioen. Wat een mooi plaatje. DigiShots legt het nog even vast. Ah, dit publiek is toch geweldig. John Bolt komt er zelf natuurlijk ook even bij, want die hoort bij Johannes. In april wordt ze de kampioen, 14 jaar. Alles al gewonnen. De Silver Bowl, paard van het jaar geweest. Wat een ontklopping. En daar de mensen, dames en heren, achter de reservekampioen. Weer super gedaan, Johannes 484. Wat dat Age en zijn team, de hengsten, weer super voor staan. Mooi. Nou, begrijpt het eind van de dag. Voor het algemeen kampioenschap komen de kampioen en de reservekampioen nog 1 keer terug. We zijn er nog niet. Nou, vele handen worden geschud, dames en heren. Een prachtig moment. Zeer veel collegialiteit onder de stallen. Gun het elkaar. Dit was mooi. Ik denk dat we de ereronde gaan maken met de kampioen en met de reservekampioen. En met het fantastische publiek hier in Leeuwarden. Mensen, gefeliciteerd. Fokkers, eigenaren. Prachtig moment. En dan nog een ereronde. Misschien wel een ovatie voor de kampioen en de reservekampioen. Nane 492, Johannes 484. Let's go! The Lap of Honor. En dan we gaan ze terugzien. Kampioenschap jonge hengsten nu.